onder de douche, denk ik. Dat doe ik niet. Nou, Jezus. hier heb ik nog een lamp. Het komt niet helemaal binnen hoe erg het eigenlijk is voor Ja. Wat the fuck. Wij zijn Thomas en Heide en dit is Mathies. En samen hebben wij 2 huizen gekocht uit 1895. We gaan ze volledig verbouwen. En bijna alles wat we doen is voor de eerste keer. Slopen is niet alleen maar gaaf muren doorbreken, maar vooral ook heel veel opruimen. Slopen, opruimen, slopen, opruimen. Dit is Mauro, het broertje van Naida, die komt ook helpen. Inmiddels zijn alle irritante en moeilijk te bereiken stukjes aan de beurt om gesloopt te worden. Zoals rondom het spand, die groene balken. En achter de trap waar je er niet bij kan. Misschien een sloophuis. Oké, er komt nu even een heel gênant stukje. Niet gekeken of de hoofdkraan al uitstond. Voor de tweede keer. Stoppen. Weer, stop. Even boenen. Oh my god. Grote stukken, zoals grote stukken gips en metal studs, die gooien we gewoon meteen uit het raam. Want dat is kut op de trap. Maar dit soort kleine stukken doen we beter in zakken en emmers. Want dan hoef je het maar 1 keer op te pakken. En niet 2 keer nadat je het uit het raam gegooid hebt, nog een keer. Mijn batterij weer bijna leeg. Dit is de opa van Mathies. Hij was vroeger ingenieursberoep en hij weet dus precies hoe je dingen bouwt. En als je weet hoe je dingen bouwt, weet je ook hoe je dingen sloopt. En dat is best handig. Lekker. Wil jij dat? Je wordt niet enthousiast van. Nou, dat ook iets. Tjak. Ja, lekker dan. Dus mij had het liefst gebleven tot het hele huis kaal was. Helemaal in elkaar. Ja. Gewoon weer voor morgen. Ja joh. Niet nu. Ja, Opa wil niet stoppen. Nee, ook nog niet. Ja, lekker. Hoppakee! Een mooie Tetris puzzel die hieruit komt. Sommige lukken, sommige lukken. Ja, het is een puzzel. De volgende dag kwam er een mevrouw langs die vertelde dat ze hier 60 jaar geleden zelf heeft gewoond. Ze wist nog heel veel te vertellen over de buurt. En dat het gebouw wat naast ons staat vroeger een huishoudschool was, waar ze zelf nog heeft opgezeten. Schuurtje ging mijn vader altijd konijnen slachten. Oh. Daar heb je een bovenraam en heb je daar nog een bovenraam. En dat was mijn kamer.
En ik had daar posters hangen. Van Elvis. Oh, Van Cliff Richard. En van Ricky Nelson. Vanaf het gevoel tot op de grond. Oh, wauw. En deze deur, die zat er toen... want deze deur ziet er heel oud uit. Is dat dezelfde deur als jullie vroeger hadden? Ja. Ja, dat was diezelfde deur. Ja. Was die... Oh ja, en welke kleur had de voorgevel? Want nu is het geel. Ja, dat is Was dat altijd al geel of weet u dat toevallig nog? Ik weet het even niet. Nee. Misschien heb ik daar nog een oude foto van. Dan zal ik eens even gaan neuzen nemen. Ja, heel leuk. Dit is de eerste dag dat we alleen maar met z'n drieën zijn, hè? Ja. Geen Ja, dames, Dit is het team. Dit is het team eigenlijk. Dit gaat er veel werk mee. In het begin ben ik nog een beetje optimistisch, hè? Dan denk je, Doe wel even. ja, nou even slopen. Ja, even slopen. Ik weet niet, ik was gewoon een beetje gewend gegaan aan gewoon die gipsmuurtjes die we de dag daarvoor hadden gedaan. Dus ik ging gewoon ook tegen die muur staan beuken, omdat ik gewoon dacht van, waarom lukt het niet? Ik wil het ook kunnen. Ja. Maar als je dit sloopt, hoe zou je dat nu doen? Als je deze steun van deze muur nu gaat doen? Hoe zou je dat nu doen? Zou ik hem hier zagen, Ja. daar zagen en dan onder en boven met een grote hamer. Weet je, hoe moet nu. Hoppa! En niet dit doen, Thomas. Nee, dat doet pijn. Dat is stom. Dat is dom. Oh, het is gelukt. Oh. Nog steeds muur vast. Dit was misschien het meest frustrerende stukje tot nu toe. Je kon amper bewegen. En alles zat echt met 6000 schroeven vast en ongelooflijk hard hout. Oh, jongens. Deze plank? Weg. Ik haat het. Wat is het voor hout, joh? Heel sterk. Nee! Wat is er mis met jou? Ik weet het gewoon echt niet. Mocht het ooit in de video belanden en iemand weet dit, Ja. laat het even weten in de comments. Dat is een goeie. Oké, bijna. Nee, niet nu! Het ding met die zaag is dus dat hij de hele tijd een piep geeft en dan stopt met zagen, random. En we weten niet waarom. De batterij is gewoon vol, er zit een nieuw zaagje in. Soms helpt het om die er even uit te halen en opnieuw erin te doen, maar vaak ook niet. Heel frustrerend.
wappert ook echt heel gek. Dat gips. Oh ja, soep ook. Tonijn. Nu we de zolder hebben weggesloopt, hebben we ook niet echt meer een trap naar de zolder nodig. Dus deze kan weg. Het voelt een beetje zonde, want het is een mooie trap. De vorige eigenaar heeft hem zelf met de hand gemaakt. Maar ja, die van de begane grond naar de eerste verdieping houden we trouwens wel. Zoals ongetwijfeld is opgevallen, heeft Mathies net wat meer ervaring dan wij. De vader van Mathies, David, heeft 30 jaar lang als aannemer gewerkt en weet dus precies hoe dit moet. En zo heeft Mathies ook al wat kneepjes van het vak geleerd. Maar goed, voor ons alle drie geldt dat dit de eerste keer is dat we zo'n groot project doen. Voor het eerst zelf. Dus een hoop te leren. Ja hoor. Nou ja, als jij een paal wil maken om omhoog te lopen, heb je dit nodig. Zie die andere dan zo? Moet deze zo hoog worden of zo, zo. Deze moet zo hoog worden. En dat is mooi om die te houden omdat die hetzelfde zijn. En daarna altijd bepalen als je dan... Oh zo, ja. Dus raar om hier helemaal niks te doen. Vaak heb je zo'n hekje rond je trap. Nee, ja, zie maar je kan waarom die specifiek houden, maar Nou, dat die daar stond. Nou, dat nou ja. Van 100 jaar oud stond. Ja, dat zou sowieso gebeuren. Ja. Nu kan je een beetje voelen hoe zit het knappen. Ja, precies. Nu zie je het mooi. Ja. Het is allemaal nat eronder, hè, die vloer. Moet jij op de vloer schijnen dan? Wat zei je? Ja, het is echt heel... Wel goed dat hoofdlampje. Wat zei je? Dat hoofdlampje. Echt super handig. Je ziet er echt uit alsof je in een mijn zit. Nou ja, zo is het. Dit is het ook een beetje. Wel echt een mijnwerker. Hoppa, takelen. Takelen. Hoe we het doen, denk ik. De kelder onder onze woonkamer was een soort dumpplaats voor roestige blikken verf en olie en terpentine. Jezus. Hier heb ik nog een lamp. Het komt niet helemaal binnen hoe erg het eigenlijk is. Wat? Maar doordat de kelder ook vol liep met water, is alles gaan rotten en vallen en is er nu één grote chemicaliënsoep daaronder. Oké. Je bent straks denk ik echt knijter high ook. Ja, dat denk ik Ja, ook. daarom ja. En ja, het is inderdaad niet slim dat we dit allemaal zonder professionele maskers doen. En sowieso moeten we wat vaker onze brillen en stofmaskers opzetten. We hebben het allemaal wel, maar we dragen het niet. Gaan we opletten. Ja, ik was net bezig met op Marktplaats kijken. Wat mensen daarvoor geven. En? Ja, dus dat weet ik niet. Zover was ik niet. Onderbroken. Toen ging jij schieten, geloof ik. Toen wilde ik dat doen. Lijkt wel op deze. Ik wil. Welke? Op de hele muur raken. Hoppa. Au! Waar mikt hij op? Op deze cirkel. Oh, je hebt een cirkel. Oké, nu ik. En? Jij kan echt ongelooflijk goed mikken. Hoe vaak heb jij geschoten? Deze 3 zijn van mij. Ja, maar wat is dan die... Ik heb niet 2 keer geschoten. Nee, dit is de eerste. Toen hadden we dit. Oh, hoe kan jij Jij zo die? goed bij elkaar richten? Ja, ik heb wel een afwijking. Oké. Hey, anders. Hoppa. Nee. Was dat die? Geen idee. Ja? Ja,
Gaat het? Ja, het gaat. Maar dat is echt veel. Wow. Ja, het gaat. Hè? Oeh. Ja. We doen deze balken weg omdat we nieuwe vlieringen gaan maken op een andere plek. De voorste en de achterste die ondersteunen het dak. Ik geloof dat het trekspand heet, maar die laten in ieder geval zitten. Ja, allemaal hout. Doe gewoon zo'n wrecking ball in één keer, even een dippie en dan weer naar huis. Dan is alles toch plat. Ja, ik weet niet. Of is dat te risicovol dat je misschien... Nee, dat is voor. Nou, Guus stelt hier voor om met een sloopkogel aan een kraan over het huis heen de schuur en de bijkeuken te slopen. zou kunnen. Ik zal waarschijnlijk iets naast zetten. Mochten we nog twijfels hebben gehad of we er wel goed aan doen om het zo kaal te maken, dan was die bij deze weg. Overal schimmel achter de gipsplaten. Oh, gadverdamme. Ja, dat is schimmel, hè? Helemaal dat is niet goed hoor. Goed dat jullie het weghalen. Goed dat jullie het weghalen. Ja, laten we het weghalen. Ja. Luister. Anders moeten we het Ik hier. ga me ophalen. Ik ga wel naar zo. Tot zo. Ja. En toen zagen we het eerste stukje kale muur, de tussenmuur tussen nummer 3 en 5, dus tussen ons en Mathies. Het stripte wel lekker snel, gewoon schroeven eruit en kon het eruit in zijn geheel, dus niet in 1000 kleine stukjes. Want anders dan boven was het hier nog niet gestuukt, dus waren de schroefkoppen nog zichtbaar. Veel minder zwaar. Zeker. Holy fuck. Dit is de oma van Naida. Ze is er niet meer geweest sinds december, toen het nog helemaal vol stond. Veel veranderd hè? Nou, wat een ruimte en wat veel licht, hè? Ja, echt een ander... Ja. Laat het hier ook En dan ergens op een muurtje schrijven, wil je eventjes die zakken daar. Kan je het tegen Mathies zeggen dat... Ja, nou op jullie huis. ja, proost. Cheers. Proost. Op het derde weekend op het papenpadje alweer. Het begint steeds leger en steeds kaler te worden. We kunnen steeds beter zien wat voor een huis we eigenlijk hebben gekocht. We kunnen ook voorzichtig na gaan denken over wat de fase hierna gaat zijn. Bedankt voor het kijken en tot volgende week.